Ik heb gekozen voor... Is echt sick! Yo iedereen, ja, welkom bij deze nieuwe video. Even een andere intro dan normaal, want ik ga zo weg, dus ik moet een beetje snel. Ik heb net de onderdelen van mijn computer besteld en ik ga jullie zo even laten zien wat er allemaal in komt. Dit is, by the way, een dag van tevoren, maar dat boeit niet echt. En ja, dan zie ik jou wel als we de onderdelen gaan bekijken. Tot zo. Oké, daar zijn we dan jongens. Ik zal jullie wel even laten zien. Kijk, dit zijn in principe de onderdelen die erin komen. Ik zal er een van je wel even langs gaan. Ja, dit is het moederbord. Dit is gewoon simpelweg een... Je ziet het al, hij is... Dit ding is gewoon f***ing sloom. Look at this. Ik heb dit ding er al even afgehaald. Gewoon om even erin nog even in te kijken. Dit is de oude voeding en al die oude shit. Er zit niet eens een videokaart in, want ik moet het alleen maar met een processor videokaart doen. That's it. Oké, dit is het moederbord wat erin komt. Is ook lekker afgeprijsd. Very nice, I like it. Kijk, hij wil niet eens inzoomen, joh. Jee, mijn god, is dit ding sloom. Gaat hij weer laden? En dan is het weer wachten. Ik zie jullie wel als hij weer klaar is. Oké, ja, dan zijn we weer. Dit is de processor die erin gaat. €205. Deze processor is duurder dan mijn videokaart. Komt ook gewoon omdat die videokaart best wel goedkoop is op dit moment. Hij was eerst 220, hij is nu naar 180 gezakt. En ja, ik zal er nog wel meer over vertellen zodra de onderdelen binnen zijn. Want ik weet het ook niet allemaal precies uit mijn hoofd. Nou, en dit is dus de processor. Hij heeft mooie lampjes. Daar ben ik very blij mee. Oké, even kijken of die nu wel sneller is. PC, ben je snel? Je bent deze keer snel. Good job. Je doet het goed voor jou doen. Ik bedoel, eigenlijk de case is hartstikke vet. Ik bedoel, kijk, die lampjes en zo. Maar de rest van de shit is niet heel boeiend. Oké. Dit is het geheugen. Het geheugen was ook toevallig afgeprijsd waardoor ik heb gekozen. Nou, kom kiezen voor RGB geheugen. Kaboom. En hij moet nog steeds laden. There it is. Look at this dude. And that's gonna be sitting in here. Oh wow. Kijk wel, ik heb hier nu gewoon een 8 gig stick. Fucking lelijk. Look at this man. Kijk hoe vet dit is. Dit komt er dus ook in. Alleen zijn het wel maar 2 sticks, maar... Oh, fucking sick. De videokaart, 1650 super, that's it, OCDC. Hele goede combinatie met deze processor, heb ik gehoord. Er komt ook heel veel vorm met deze processor, dus dat is ook de reden waarom ik ervoor heb gekozen. En ja, het uiteindelijke bedrag van de upgrade is gewoon €601 en that's it. Met verzendkosten dan, hè. En er zit hier natuurlijk ook nog een beetje troep in. Ik heb nog een HDD hier in mijn kastje liggen. En SSD'tje, shit, is ongeveer... Mijn PC is dus ongeveer gewoon €700 dan uiteindelijk. Dus dat is very nice. Jongens, ik wil hierbij even een ripmomentje voor mijn oude PC. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Ik moet nog minstens gewoon... Ja, een dag wachten. Dit is een dag van tevoren. We hebben net volgens mij 2 uurtjes geleden onderdelen besteld. Kan zijn dat ze vandaag ook binnenkomen, maar dat weet ik dus niet precies. Ik denk morgen, maar ik hoop vandaag... Want het zou betekenen dat ik morgen hem naar de computerwinkel kan brengen. En alvast kan laten inbouwen. En all that shit, you know. Ik hoop gewoon dat het zo snel mogelijk binnenkomt. En dat ik daar lekker met jullie even naar kan kijken. En ja, kijk, voor jullie gaat deze video heel snel. Voor mij gaat de tijd heel slow. Want voor mij zijn de onderdelen net besteld. En voor jullie is het gewoon volgende shop. Bam, de onderdelen zijn er. Dus ja... Wat heb je te klagen? Gewoon abonneren en even liken. En dan mis je het gewoon niet. Dan krijg je meer van deze content. Huh?
Hi iedereen, goedemorgen. Ik ben net wakker. Het is nog ongeveer een paar uurtjes wachten. Ik moet zo nog even naar school om wat shit terug te brengen. De laatste keer ook naar school toe, dan heb ik gewoon echt officieel vakantie. Jullie zien bij het volgende shot waarschijnlijk wanneer de onderdelen te zijn. Maar voor mij duurt het nog pittig lang. Fuck! Ongeveer 2 dagen later is het uiteindelijk. We gaan hem openmaken. Oh mijn god. Oh mijn god, oké. Dat boeit niet. Oh mijn god. Oh god, waar gaan we beginnen? Oké, ik haal alles de eerste gewoon even uit. Oh jee, Oké, waar gaan we mee beginnen? Ik begin wel gewoon met het geheugen. Ik heb gekozen voor RGB geheugen, omdat ik dat mooi vind. 16 GB, 3000 MHz. Nou ja, dat is gewoon, ja. Dus dit processor die ik heb gekozen is de AMD Ryzen 7 2700X. Hij heeft 8 cores en 16 threads met volgens mij een turbo boost van 4.2. En er zit een RGB cooler bij, dus dat is ook hartstikke vet. Oké, dit is de voeding. Ik heb van andere voeding gekozen, dus gewoon, dat is niet heel bijzonder, 500 watt voeding voor Cooler Master. Oké, de videokaart. Dit is de 1650 Super. Ongeveer vergelijkbaar met een 1080 en een 1660. Ik heb er één gekozen van Gigabyte. Geen RGB, maar hij ziet er wel super sick uit. Dit is het moederbord. Ik heb gekozen voor een MSI moederbord. Deze was ook toevallig afgeprijsd van 100 naar 90 euro. Niet heel veel, maar wel wat. Ik wou eerst voor een ander moederbord gaan, maar deze zag er gewoon leuker uit. Dus dan heb ik deze gewoon gekozen. Ik heb die letterlijk eigenlijk echt gewoon 2 dagen uiteindelijk opgewacht. Want de eerste dag was het later en de tweede dag was het gewoon kut. Dus dat is ook de reden waarom ik andere kleding aan heb. Ik ben helemaal confused. Sam die is er by the way ook bij, maar die zien jullie helaas niet. Dus hey Sam, kan je even hallo zeggen? Hi, ik ben Sam. Hi. Dat is Sam, die zit bij de tablet naast me. We zijn aan het video bellen. Oké, we gaan nu wel naar de computerwinkel en dan zie ik jullie zo wel als we er zijn. Tot zo! Oké, iedereen, we zijn er bij Somcom. Ik weet, als er nog wat geruis is, dan sorry daarvoor. Ik ga nu mijn PC naar binnen brengen. Helaas mag ik niet binnen filmen, dat heb ik al even gevraagd. Maar ik zie jullie wel als mijn PC af is. Het zal ongeveer een dagje duren, dus voor mij is het lang wachten. Maar voor jullie is het bij de volgende clip. Jongens, daar is hij! Hij is nu nog niet aangesloten, maar dat gaan we eerst even doen. Dit is tenminste hoe hij er tot nu toe uitziet. Hij is echt sick. Oh, ik heb zoveel zin om dit ding aan te sluiten en te gaan gebruiken. Jongens, hij is nu aangesloten. Oké. Alle kabels zijn er. Alles zit erin. There we go. Oké, ik zie meteen al heel wat lampjes. Doen die fans het? Alles doet het! Holy shit, look at this thing! Kan ik hem ook al van kleur laten veranderen? Dat doet hij nog niet helemaal. Hij maakt ook een beetje een gek geluid. Oh my god, oké. Holy shit, ik ga dit even... Ik ga even alles fixen en opstarten en kijken of ik die RGB even op groen kan zetten.
Oké, heel wat gedoe later heb ik eindelijk dit scherm aangekregen. Deze krijg ik nog niet aan, maar daar kom ik vanzelf wel achter. Ik heb even dat ding erachter gehaald, de platen voor. En ik heb alles op groen gedaan. Kijk hoe sick dit ding is. Look at this beauty. Look at this. Graphics cards. All the things. Oké, nu is het tijd voor een paar sfeerbeeldjes. Ik ga nu Sam bellen, want hij heeft hem ook nog niet gezien. Ik ben benieuwd wat zijn reactie is, dus let's go. Oké, ik bel hem nu. Ik hoop dat hij opneemt. Kom op, Sam, neem op. Ja. Yo, Sam. Ja, mijn PC is eindelijk klaar. Nu al? Ja, hij staat daar. Ja, oké, wacht. Wacht. Ik neem je even... Hij is ziek geworden. Ja, hij is helemaal groen, you know. Laat maar even mijn camera dat halen. Ik ben echt benieuwd. Ik ben serieus benieuwd. Here it is! Holy shit! Oh, hij ziet er echt ziek uit. Die ergens het been ook. Ziet er... Ja, ik moet hem nog een beetje instellen, want ik krijg zeg maar dit scherm hier niet aan. Maar dat komt vanzelf wel. Oké. Nou, ik zou je zo wel misschien proberen te helpen. Ja, is goed. Van 1 tot 10, welk cijfer geef je deze PC? Sowieso 9. Net niet een 10, maar dat komt een beetje... Als je iets meer RGB had gedaan, was het nog veel. Ja, dan had ik een RGB videokaart moeten nemen. Ja, oké. Maar dat is wel duur. Kijk hoe sick, gast. Ik ben hier echt blij mee. Ja, tuurlijk. Helemaal voorbereid. Oké, wil jij de vlog afsluiten? Zien ze mij nu? Ja. Ik was lekker man. Dat doe ik maar. Dankjewel voor het kijken naar deze vlog. Ik hoop dat je hem leuk vond. Ik heb geen idee wat er allemaal is gebeurd. Ik heb al dingetjes voor, maar verder wist ik niet eens dat de mensen in de zee kwam. Bedankt voor het kijken. En dan zeggen we nog maar één ding en dat is... Later.